Gaan begrepen, Brunsum had zich ingeschreven in de finale, niet gewonnen. Maar vooral hij wel de winnares van het Parkstad Liedjesconcours 2020 even live on stage. Echt waar? Ja, Ivana! Kom even naar voren. Hallo, hallo, hallo. Oh, dat is Ivana. Hier ben ik. Hallo, Ivana. Hallo, alles goed met u? Ja, helemaal goed. Gelukkig. Oh, wat ga je zingen voor ons dadelijk dan? Ja, ik ga natuurlijk de winnende slager zingen. Ja. Proficiat trouwens, hè? Dank je. Nou, leuk. Dank je. Hey, vertel eens even, Ivana, moeten we Hollands met je muilen of moet Mark gewoon plat komen? Nee, we gaan het proberen Ah. in het Limburgs. Ja. Oké. Ja. Vertel eens even over zichzelf. Van jullie die denken Ivana, voor het PLK nog nooit van Ivana gehoord. Vertel eens even, waar komt ze vandaan? Wat deed ze? Broensum, ik kom uit Broensum. Broensum. Broensum, dus Broensum die heeft toch metgedaan. Want ik heb gewonnen natuurlijk. Natuurlijk, ja. Dat had ik gemerkt. Ja? Ja, nee, die andere jongens die hebben van tevoren ook een Broensum. Ja, die zouden te balen dat ze net gewonnen hadden. Ja. Oh, goed Broensum. Ja, die hadden een supergoed liedje, hè? Ja. De winnende slager Dus van Broensum. Van die gitalen knallen, dat kan er dan. Ja. Helemaal goed, leuk. Ja. Is het een eigen liedje? Had ze zelf gemaakt of was het... Dwayne van Springlevend. Dwayne. Ja, Dwayne is volgens mij de beroepstekstschrijver van bijna alle concours tegenwoordig. Ja, Dwayne, best wel nog door. Het is de Schenk-Graf van de Parkstad. Ja, precies. Ja, Schenken is dat niet zo goed, hè? Ja, nee, maar oké. Hey, maar leuk. Nou, dan gaan we vandaag eens even genieten van dat winnende nummer. En wie heeft het liedje? Laat het los. Laat het los. Laat het los. Ga het podium op, Ivana. Beetje filosofisch, laat het los. Ja, laat het los, dan komt het vanzelf naar je toe. Ja. Had ik gehoord. Het is van die wijsheden, zijn dat. Echt heerlijk. Best wel spiritueel, man. Ja, enorm. Ja. Vooral een paar schroebelen, gaat dat erg goed. Dat dacht ik al. Ik geef niet de bühne, hij. Of Yes, de... je blijft er even staan. Ja. We gaan gelijk beginnen Super. met het winnende liedje PLK 2020. Laat het los. Laat het los. Nu van Limburg, het is de hoogste tijd om al die zorg te vergeten. Vanaf nu gaan we alleen nog maar genieten. Dus laat het los. Oh, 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 oh. Ze komen nu wel de tijd. Die struggles moesten kwijt. Lagen maakt zich niet meer druk. Vast te loven is weer terug. Dus elke Limburg hart klopt nu weer van geluk. Laat het los, laat het gaan. Laat nu de sleur maar even staan. Laat het los, laag voor laag. Dit was gelovend voor 3 dagen. Oh, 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 gooi alles van die af. Vanaf nu alleen al af. Van vandaag heb ik gedruimd. Hier worden zorgen opgeruimd. Tot alleen nog vrijheid door Gods oren struimt. Laat het los, laat het gaan. Laat nu de sleur maar even staan. Laat het los, laag voor laag. Dit was gelovend voor 3 dagen. Oh, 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 Laat het los, laat het gaan. Laat nu de sleur maar even staan. Laat het los, laag voor laag. Dit was gelovend voor 3 dagen. Laat het los, laat het gaan. Laat nu de sleur maar even staan. Laat het los, laag voor laag. Dit was gelovend voor 3 dagen. Oh, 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 oh. Nog een keer! Oh,
allemaal steken en scepters en allemaal verkleide mensen. Dus wat gaan we doen? Veel gewoon Polonaise lopen. Het is een hartstikke gemakkelijk nummer. Dus ik zou zeggen, sta hem in donder en bliksem. De kippen met z'n allen zingen. 3, 2, 1. Ja, la, ja, la, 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 ja, la, ja, la, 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 ja, la, ja, la, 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 ja, la, la, la. Het dondert en het bliksemt en het regent meters per. Het wordt de pompen of verzoepen, dat is de enige manier. Ondergooien koersen waren met de wind in onze rug. Geniet met volle teugen, deze tijd komt nooit meer terug. Behoed ik voor het ergste, ben heel goed voorbereid. Wordt er kop naar boven water in de tijd van harenheid. Straks gaat het gebeuren, het is nu en dan nooit meer. De hemel richt plots op en dan gaat het hier te keer. Het donder en het bliksem en het regent meters ver. Het wordt dus pompen of verzoepen, dat is de enige manier. Ondergooien koersen waren met de wind in onze rug. Geniet met volle teugen, deze tijd komt nooit meer terug. La la, ja la la la, ja la, ja la la la, ja la, ja la la la, ja la la la. De loter fietsen werken, want het gaat zoals het gaat. Maar zorg dat ze erbij is, dat die leven echt bestaat. Laat het vreugdevuur maar brennen, door het omdraag in de ban. Geniet met volle teugen, pluk er dag zolang het kan. Het dondert en het bliksemt en het regent meters ver. Het wordt dus pompen op verzoepen, dat is de enige manier. Ondergooien koersen waren met de wind in onze rug. Geniet met volle teugen, deze tijd komt nooit meer terug. Het dondert en het bliksemt en het regent meters ver. Het wordt dus pompen op verzoepen, dat is de enige manier. Ondergooien koersen waren met de wind in onze rug. Geniet met volle teugen, deze tijd komt nooit meer terug. Ondergooien koersen waren met de wind in onze rug. Geniet met volle teugen, deze tijd komt nooit meer terug. Ja la, ja la la la, ja la, ja la la la, ja la, ja la la la, ja la la la. En nog een keer. Ja la, ja la la, ja la, ja la la la, ja la, ja la la la, ja la la la. Let's keer. Ja la, ja la la, ja la, ja la la la, ja la, ja la la la, ja la la la. Hoppa! Dat wordt een gansjoene Polonaise. En nu je nog niet heel veel bier gedronken hebt, ken dat nog wel. Maar morgen vroeg, als er heel veel bier ingegangen is, dan denkt ze, wie kan mij vertellen wat ik gisteren heb gedaan? Het is van André Hazes junior, maar ik doe hem nu in het Limburgs. Zing maar lekker met me met. Even de kroeg in, even op stap. Verzouwen niet te gek doen, heel leven door de stad. Van het eind kiemen dan het liep weer uit de hand. Ik ben een stukje film kwijt, wie ben ik toes beland? Mijn vriend snel opgebeld, want ik wil het toch wel weten. Maar neem eens even verteld, wat ik geboet gevreten. Vandaag, leef nu, we gaan zingen. Weet je niet vertellen wat ik gisteren heb gedaan? Heb ik me wel gedragen? Ben ik te wiet gegaan? Ik weet niet alles meer. Ik ga je sluisje op. Of voor die shotjes, alles belekt en smaakt nog brood. Weet je niet vertellen wat
meer of minder, veel zien wel wie het lukt. En mocht ik toch vergeten, natuurlijk wordt het feest. Vroeg ik morgen om je vreugd, wie het gisteren is geweest. Ai, ai, ai. Weet je niet vertellen wat ik gisteren heb gedaan? Heb ik me wel gedragen? Ben ik te wiet gegaan? Ik weet niet alles meer, ik ga een snoesje op. Of voor uit die shotjes, alles vlekt en smaakt nog droog. Weet je niet vertellen wat ik gisteren heb gedaan? Geen rode cent op zak, niet bij je naar de maan. Niet veel de aspirintje, doe ik niet voor de gein. Toch weg maar snelle pilsje, het beste medicijn. Leef nu hier binnen, achter de tv, achter de radio, waar zo best. Bedankt voor het kieken met doen, zingen. Maar voor nu gaan we nog één keer zingen. Alvast een schöne wasselop en 3, 2, 1, zing. Weet je niet vertellen wat ik gisteren heb gedaan? Geen rode cent op zak, mijn klein naar de maan. Niet veel de aspirintje, doe ik niet veel de gein. Toch meg maar snelle pilsje, het beste medicijn. Dankjewel, schöne wasselovend. Ivana, ik wens je heel veel succes. Dankjewel, leuk dat ze er was. Ja, bedankt dat ik mocht komen. Ja, nee, goed. We waren een planning aan het maken. En de winnares PLK willen we altijd graag hebben. Vandaar. Kijk. Hey, maar doe Chris van Mark nog een cadeau. Alleen, ja. Ik ga voor dich Ja. een dubbel LP. Omdat Stoel namelijk de winnares best. Oh god. En Van de dat PLK. dat is de Bonte Sturm Roos. Alle grote platen van Vastelovensliedjes uit Maastricht. Extra voor dich. Oh, dank je. Dank je. Ik hoop dat ze er veel plezier van hebben en Ja, zeker. veel inspiratie. Want hij is vroeg dat er vanaf is. Ja, goed. Ja, toch? Ja, ongeveer. Het zijn te dubbele. Ja, nee, snap het. Hey, maar du hast wel verdomde veel van Maastricht, Mark. Ja, natuurlijk. Wie komt dat? Omdat die werden bij de RDV mensen aangeleerd. Aangeboden. Oh, fantastisch. Ja, Ivana, veel plezier ermee. Marit Jood, schöne vastelovend. Hartstikke bedankt. En bis volgend jaar, hè. Ja, Dat bedoel toch ik. goed, joh. Wat geeft er naartoe nu? Wat is die volgende opdracht? Ik gewoon met Fiorenza met. Oh, Voor kijk, de wat leuk. scholenprestatie. Laat dit dan het vertrekpunt hier van de vastelovend. Oh, Ja, heerlijk. ik heb goed. Heel veel succes, schöne dagen, leuk dat ze hier was. En bedankt. Dankjewel. Laat ik horen voor Ivana! Ivana! Adieu.